Goedenavond allemaal, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Gisteren, Prinsjesdag, en dus was het vandaag tijd voor de algemene politieke beschouwingen. Het politieke debat van het jaar. En ik had daar zin in. Ik dacht, ik ga dat lekker kijken, lekker zappen. Maar bij Hart van Nederland hadden ze niet zoveel vertrouwen in hun eigen politieke redactie. Onze politieke redactie volgt het debat de hele dag. Of ze er een beetje uitkomen op dag 1, dat zie je in onze shows later vandaag. Ja. Vorig jaar hebben ze 4 uur naar het Vlaamse parlement zitten kijken. Het is dit jaar natuurlijk een beetje anders, omdat het kabinet al 2 keer is gevallen. En daardoor is er heel veel geschoven met ministersposten. En je ziet ook dat ze daar zelf ook nog een beetje aan moeten wennen. Hier, dit zijn Wiersma en Brekelmans. Kijk, even kijken. Daar zit jij toch? Ja? Maar waar ben ik dan minister van nu? Even zien. Buitenlandse zaken of woon? Volgens ChatGPT ben ik van Defensie. Maar jij was toch van Defensie? Nee, Mona is van Defensie. Nou, oké. Kamervoorzitter Bosma opende de vergadering met het verwelkomen van een bijzondere gast. De premier van Aruba. Van Aruba dus. Vandaag zijn er in dit pand en in deze zaal 2 premiers aanwezig. Namelijk de premier van Aruba, dat is de heer Eeman. En dat beschouwen wij als een grote eer. Eerder dit jaar was ik op Aruba. De heer Eeman heeft toen een gedicht voor mij geschreven. En dat gedicht dat wil ik graag ten gehore brengen. Ter ere natuurlijk van het prachtige Curaçao. En tot zover het gedicht van de premier van Bonaire. En ik wens hem een fijne reis terug naar Ameland. Pardon, Sint Maarten. Bosma die had zich trouwens voorgenomen om het debat dit jaar niet te lang te laten duren. Het wordt een lange zit. En daar wil ik om te beginnen iets over zeggen. Vorig jaar eindigde de eerste dag om 1:30 s'nachts. En de tweede dag om 2:30 s'nachts. Mijn voorstel zou zijn om het aantal interrupties te beperken. Ja, Bosma zegt, hou het kort, anders zitten we hier om 2:30 s'nachts nog. Nou, fijne ambitie, prima idee. Maar dat doel raakte al vrij snel uit beeld door de eerste spreker. Zijn partijgenoot Geert Wilders. Ga me even goed voor zitten, want het duurt even. Dit zijn de steden en dorpen waar een AZC zijn voorzitter. Aalden, Aardenhout, Akersloot, Albergen, Alkmaar, Almelo, Almere, Assen, Asten, Baren, Baaksum, Balk, Barendrecht, Beekbergen, Beek en Donk, Beetsterzwaag, Bergsenhoek, Bergendal. Ja, je kan zeggen wat je wil, maar hij durft tenminste te zeggen waar iedereen woont. Het mooie is wel, Geert Wilders heeft vandaag zoveel plaatsnamen opgenoemd dat we hem nu kunnen gebruiken als nieuwe omroepstem van de NS. De trein van 11:55 naar Schagen, de heer Hugo Waard, Alkmaar, Heilo, Utrecht, Zeist, Ede, Wageningen en Nijmegen moet heel snel het land uit. Het is een beetje een eng treintje. Maar goed, Wilders werkte dus niet echt mee om er een kort debat van te maken. Om even een beeld te geven, hij was al 1,5 uur aan het woord toen hij dit zei. Goed, voorzitter. Dan ga ik nu praten over de islam. Dan weet je dat het nog een tijdje gaat duren. En voor de andere partijen is het altijd de vraag, hoe moet je nou debatteren met Wilders? En moet je een beetje meegaan in zijn populistische toon of juist niet? Mirjam Bikker van de ChristenUnie kwam met een nieuwe tactiek, de metafoor. Tegelijkertijd geloof ik van harte dat bomen in ons land alleen levende bomen blijven doordat ze geworteld zijn. En als je dat toepast op onze cultuur, als wij zeggen dat onze christelijk-joodse waarden, dat we die belangrijk vinden, dan is dat iets wat je niet kan zien zonder die wortels. Hoe ziet collega Wilders dat? Ja, helder. Als reactie heeft Wilders alle plaatsen opgesomd waar ze wortels verkopen. Kijk, soms moet je Wilders ook gewoon een beetje verwarren. Dit deed Pim CD gisteren van de Telegraaf. Kijk. Ziet u trouwens nog binnenkort, hoe was die reclame ook weer met die boter? Ik breng ze weer aan tafel. Die reclame, in ieder geval gaat u binnenkort weer een kopje koffie drinken met mevrouw Agema. Tip voor iedereen die nog in debat moet met Wilders, begin over boter en hij klapt helemaal dicht. Maar goed, het was ook interessant om te kijken naar de toon van het debat. De verwachting was namelijk dat het er dit jaar misschien wel wat vriendelijker aan toe zou kunnen gaan. Het is vandaag eigenlijk een eerste startschot daarvan. Waarin ze elkaar waarschijnlijk niet echt in de haren gaan vliegen, maar wel met elkaar een beetje op gaan zoeken. Want als we iedereen zo'n beetje hoorden, wilden ze het ook wel wat rustiger aandoen. Ja, ze wilden het wat rustiger aan gaan doen en elkaar niet te veel in de haren vliegen. Dus een beschaafd debat voeren en niet op de man spelen. Even kijken hoe dat ging.
U heeft alleen maar zo lopen zieken, lopen traineren... en dan nu aankomen om mij die vraag te stellen. U moet zich doodschamen. De minister die de grootste prutser is die ooit in Vakar heeft gezeten. In uw eigen woorden, we staan op de rand van een nationale zelfmoord. En dat is te danken aan één persoon en die heet Geert Wilders. Het zijn Cubaanse trekjes. U lijkt wel een beetje de kleine Fidel van de lage landen aan het worden. U bent de Pol Pot van Oldenzaal. U de Genghis Khan van Noordoost-Groningen. U bent dat metalen lipje op een blikje fris dat afbreekt... op het moment dat je veel te veel dorst hebt op een warme zomerdag, voorzitter. Maar goed, volgend jaar weer een kans. Het kabinet zat natuurlijk naar dit alles te luisteren... en daar was het wat gezelliger. Want vooral omdat ze niet bezig waren met het debat. Voorzitter, de PVV zelf en minister Faber zelf zijn de oorzaak van de vertraging. Ken je dit? Skibidi Toilet heet het. Het is echt heel grappig. Oh ja, dat is wel echt leuk, ja. Brrr, skibidi bap, bap, bap. Ik weet niet wat ik zeg. Intussen probeerden de fractievoorzitters vooral om zich te profileren. En dat doen ze niet alleen in het debat, maar ook op sociale media... met losgeknipte fragmenten van hun beste interrupties. Geert Wilders benoemde dat ook even toen Stefan van Baarle van Denk hem vroeg... waarom Nederland geen gewonde kinderen uit Gaza opvangt. Crepeer maar daar. We houden onze muren dicht, we houden onze grenzen dicht... en we gaan je niet helpen. Hoe kan de heer Wilders dat volhouden? Ja, voorzitter, blijkbaar moet iedere fractie zijn eigen filmpje maken... Ja, en hier heeft Wilders wel een beetje een punt. Hè? Van die losgeknipte fragmentjes posten, dat is niet fraai. Dus dat ben ik wel met Wilders eens. Overigens had Wilders zelf binnen 1 uur 6 uitgeknipte filmpjes op Twitter gezet. Maar oké, punt gemaakt. Nou, het debat duurt zo lang dat er soms ook werd geschorst. Maar wat leuk is, de livestream van die plenaire zaal die gaat gewoon door. Dus je kunt dan blijven kijken naar wat er dan gebeurt. En dan zie je bijvoorbeeld dit. Wat? Waarom heeft zij een voetbal bij zich? Oh, die is natuurlijk voor de nieuwe ministers, voor het namenrondje. Toch? Van Oosten, Moes, Frank Rijkaard. Die knalt hem zo in de kruising. Nou, het debat zal nog wel tot meer in de nacht gaan duren. Misschien kunnen we nog even kort kijken naar hoe het nu gaat. Daar hebben we live beeld van het debat. Kunnen we even kijken? Lochem, Loenen, Lozen, Luttelgeest, Maarsen, Maasbree, Oké, duur nog wel even. We houden dat in de gaten. Gaat heel lang duren dit. Dan gaan we nog even naar de Amerikaanse president Donald Trump, want die is op reis. De Amerikaanse president Donald Trump is gisteravond laat aangekomen in het Verenigd Koninkrijk. Hij is daar voor zijn tweede staatsbezoek. Ja, Trump is aan deze kant van de oceaan. Ik dacht al, mijn litteken doet pijn. En hij is dus op bezoek bij Charles, de koning van Engeland. Heeft hij daar eigenlijk een beetje een goede band mee? Primarily it's to be with Prince Charles and Camilla. They're friends of mine for a long time. Prins Charles. Je goede vriend is al 3 jaar koning, hè? Maar oké, het is best een gek staatsbezoek... want koning Charles is eigenlijk helemaal niet zo'n fan van Trump. Charles is namelijk heel erg bezig met klimaatverandering... en komt op voor vluchtelingen. En het schijnt dat hij daarom ook helemaal geen zin heeft... om 2 dagen met Trump om te gaan. Dus waarom heeft hij Trump dan uitgenodigd? Nou, dat moest van de Britse regering... want die willen een gunstige handelsdeal sluiten. En een beetje zoals ik vroeger van mijn vader... ook altijd Kevin moest uitnodigen voor mijn verjaardag... omdat hij zo'n lekkere moeder had. En... Hij kijkt toch niet, hij kijkt niet. En je kon wel zien dat ze in Engeland nu alles uit de kast halen. Het begon natuurlijk vandaag met een feestelijk onthaal. Kijk, er waren paarden en ruiters... en er waren allemaal koninklijke rijtuigen hier. Je weet wel, van dat kitscherige ceremonieel... dat wij in Nederland al sinds gisteren niet meer doen. En Trump heeft zich daar ook even van zijn beste kant laten zien... want hij hielp namelijk iemand met het zoeken naar zijn verloren tweelingbroer. Hier, moet je kijken, kijk. Oké, we gaan hem wel even zoeken. Hoe ziet hij eruit? Zwarte hoge hoed, ja? Oké, is dit hem? Nee? Oké, ja, hij moet hier ergens staan. Ja. Even kijken hoor, zou dit hem kunnen zijn? Even zien of hij hier ergens staat. Ja, zoek het ook maar uit ook. Altijd helpen, die Trump. Er was trouwens ook nog een rel, want Trump slaapt op Windsor Castle. Maar gisteravond werden daar allemaal beelden geprojecteerd van Trump... met de zedendelinquent Jeffrey Epstein. En ja, vrij gedaan, maar natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Of hoe kijken ze daar in Engeland naar? The president, a prince and a convicted pedophile splashed across Windsor Castle walls. This is a PR disaster, isn't it? Well, it's not great. Oh,
Oh, Britten. De hele Big Ben is omgeflikkerd. That's not ideal. Maar je gaat je natuurlijk wel afvragen, hoe kon dit gebeuren? Want weet je nog dat Trump laatst in Den Haag was voor die NAVO-top? Toen werd de halve stad hermetisch afgesloten. Hè? Allemaal toegangswegen gingen dicht. En zelfs de bakjes van een reuzenrad werden preventief verwijderd. Hoe zat het dan in Engeland met die beveiliging? We think the protesters hired a hotel room just across the road from Windsor Castle. They were able to get that projector up. And it was up for 20 minutes or so because the police couldn't find them. Waarom niet? Tuurlijk. Hotel aan de overkant is natuurlijk ook wel de laatste plek waar je zoekt. Hè? Zeker als er een enorme lichtstraal uit het raam komt. Trump is er morgen ook nog de hele dag. Dus dat is voor koning Charles nog wel even een hele beproeving. Eén tip voor de koning. Als je het voor jezelf nog een beetje leuk wil maken, doe dan als onze koningin. De Maxima-methode. Thank you all very much. Thank you very much. Succes ermee, Charles. Succes.